Beste kijkers, welkom bij Scheldemondig, ons praatprogramma op RTV Scheldemond. Vanavond de gast Brit van den Broeke, fotograaf, maar ze werkt ook elders. En we gaan het vanavond uitgebreid hebben over een aantal aspecten van West-Zeeuws-Vlaanderen, haar passie. Maar allereerst zou ik u willen vragen, wat wilt u vertellen over uw leven voor uw passie en daarnaast wellicht? Nou, ik ben momenteel woonachtig in Bresjes en dan woon ik samen met mijn partner. Ik ben geboren in Goes en ik heb daar ook gewoond in Kruiningen. Ik heb een zusje die 1,5 jaar jonger is dan mij. En mijn ouders zijn uiteindelijk toen ik 3 was terug verhuisd naar West-Zeeuws-Vlaanderen in IJsendijken. Oh, daar wil ik ook gaan wonen. Ik ben ook opgegroeid in IJsendijken en ik heb daar een hele fijne en mooie jeugd gehad. Met hele mooie herinneringen. Mijn ouders hebben mij ooit ook eens een metaaldetector gegeven voor mijn verjaardag. Waarbij ik dan mijn laarzen aantrok en naar het land ging en heel veel mooie spullen vond. En ik was toen eigenlijk al heel erg bezig met nostalgie en authentiek. Authentiek, wat is dat? Ja, authentiek is voor mij mooie spullen van vroeger. Ah ja. Maar je hebt natuurlijk ook authentieke personen. Daar was ik toen eigenlijk al heel erg mee bezig, dat ik dat interessant vond als kind. Naast je passie voor West-Zeeuws-Vlaanderen en fotografie, dat combineert, we gaan ook veel foto's bekijken in ons gesprek. Werk je ook nog elders, als ik me goed herinner? Ja, klopt. Ik werk bij Stichting Jitson, dat is een zorgboerderij in Waterland-Kerkje. En ik werk daar als begeleider op een woongroep met jeugdigen. En ja, naast fotografie is iets in de zorg zorg is altijd iets wat ik wil blijven doen. Als inleiding naar het grote onderwerp West-Zeeuws-Vlaanderen en je foto's, misschien iets over Rotterdam en je opleiding? Ja, in 2018 ben ik verhuisd naar Rotterdam. Ik wilde het stadsleven ervaren, maar ook een stukje voor mezelf. Dus dat ik er alleen voor sta. Ook werkervaring doen in maatschappelijke zorg, maar ook voor mijn studie Photographic Design aan de fotovakschool. De stad is in mijn ogen ook exotisch en iets waar je bij heel veel binnen handbereik hebt, wat ik hier niet ervaarde. Ja. Daarom ben ik ook verhuisd naar Rotterdam. Zullen we naar de eerste serie foto's gaan? Ja, dat is goed. Die spelen in IJsendijken. Vertel. Ja, dit is de Krulbol Club Molenzicht in IJsendijken. Dit is een volkssport die gespeeld wordt in IJsendijken. Met deze serie wilde ik voornamelijk de 2 aspecten, competitie en het sociale stuk vastleggen. Hierbij zie je dat er gespeeld wordt. Ik wilde dit ook graag laten zien in de stad, omdat het in de stad iets is wat ze totaal niet kennen. Daarom heb ik ook de Krulbol Molenzicht benaderd om daar een dagje mee te lopen. En het wordt nog steeds gespeeld? Ja, momenteel wordt nog steeds gespeeld. Ja. Ook elders in West-Zeeuws-Vlaanderen of alleen in IJsendijken? Ja, ik vermoed dus dat het in Huls nog gespeeld wordt, maar dat durf ik eigenlijk niet met zekerheid te zeggen. Ja. Het is ook een volkssport waar weinig toekomst in zit. Jongeren zullen dit niet snel spelen zoals dat bij de ouderen nu doen. Dus ik vind het ook iets heel moois om vast te leggen, omdat het ook iets is wat verdwijnen gaat. Dus niet in de toekomst sporadisch of niet meer gezien zal worden. Ja. Dus ja. Je hebt er een boek van gemaakt, ik ga het even aan jou geven. Hier hebben we nog een foto uit het boek. Ja. Alsjeblieft. Een mevrouw met een microfoon zie ik. Ja. Zij riep heel hard om de punten om en dat soort dingen. Ja. Ja, het was een hele mooie ervaring om daar eens een dagje erbij te mogen zijn en om te fotograferen. Het was ook heel bijzonder om dat
de oudere generatie begrijpt soms niet helemaal goed waarom ik daar graag foto's van wil maken. Voor hun is het natuurlijk niet bijzonder. Voor hun is het heel gewoon. Ja, eigenlijk wel. Voor hun is het gewoon inderdaad. En voor mij is het eigenlijk al iets bijzonders, omdat ik weet dat het later niet meer vaak te zien zal zijn. Ja. Het sociale stuk daar zo was wel heel bijzonder. Mensen kwamen daar echt om voor de sociale contacten ook. Dus het spel is 1 of 2, maar de contacten onderling, dat heb jij gemerkt. Ja, was ook heel belangrijk voor die mensen. Ja. En zijn het dan allemaal IJsendijkers die meedoen? Of, Nee, je zag ook best wel veel mensen vanuit België die daar lid waren. Of zijn nog steeds misschien wel. En ik weet ook dat ze elk jaar een grote competitie organiseren. Waarbij buitenstaanders ook mee mogen doen om het te ervaren. Ook om een stukje natuurlijk... voor... Natje en een droogje? Ja, er waren eigenlijk de prijsjes. Ja, de prijzen die ze konden winnen met het krulbollen. Ja, vlees, ja, denk ik. En wijn. Ja. Brit, we gaan naar het volgende onderwerp. De weerspiegeling, een serie foto's van een interieur van een mevrouw. Wat wil je daarover vertellen? Deze dame is op dit moment 96 jaar en toen was ze 93 jaar. Ik heb haar interieur gefotografeerd en het vertelt eigenlijk wie daar woont. Het was niet per se het verhaal over de mevrouw, maar vooral over wie haar spullen en het weergeeft, zal ik maar zeggen, wie daar woont. En waar woont deze mevrouw? Deze mevrouw woont ook in IJsendijken. Ja. En ik kende haar eigenlijk al langer. En toen ik daar ook voor de eerste keer binnenkwam, het leek wel echt een schatkist voor mij. Ik was gelijk helemaal geïnteresseerd en heel bijzonder. En ook altijd het gevoel gehad van, haar wil ik heel graag eens fotograferen. Ja, uiteindelijk mocht ik haar dus fotograferen, want het was natuurlijk ook een beetje een vraag. Nog niet zomaar? Nee, het was voor haar natuurlijk ook onbekend. En ook wederom weer van waarom vind je dit nou zo bijzonder? Het is toch normaal? Voor mij ook weer iets wat in de toekomst sporadisch of niet meer gezien zal worden. Want wat vond jij er zo bijzonder aan? Ja, als je daar ook binnenkwam, dan kwam er echt een nostalgische sfeer je tegemoet. Gewoon haar spullen. Er zit gewoon heel veel verhaal aan. De tijd was stil blijven staan. Ja, de tijd was zeker stil blijven staan. En ik vind het ook heel mooi vaak bij deze soort mensen. Ze hebben een meubelstuk geërfd. Eigenlijk, er zit altijd een heel verhaal achter heel het interieur. En dat vond ik juist zo bijzonder. Het komt niet van Ikea. Nee, het komt niet van de Ikea. Nee, nee en dat maakt het juist zo bijzonder. En op dit moment zie je natuurlijk heel erg dat we een beetje in een wegwerpmaatschappij leven. Ja. En we kopen maar iets waar niet echt een verhaal of een waarde aan zit. Had die mevrouw ook de band met het interieur, bijvoorbeeld als ze een meubelstuk heeft geërfd, dat daar een verhaal aan vastzit? Had zij die band ook daarmee? Ja, zeker. Deze mevrouw heeft vroeger met haar zus, want zij heeft haar hele leven ook met haar zus samengewoond. Had ze samen ook een drankenwinkel en dat was daarvoor ook van haar ouders geweest. En dat verhaal dat ze eigenlijk heel haar leven ook met haar zus samengewoond heeft, dat vond ik ook gewoon heel bijzonder. Ja. En ze heeft ook nog een tijdje in Rotterdam gewoond, maar dat was heel lang geleden. En uiteindelijk is ze ook weer teruggekomen in Rotterdam. Ja. Ja. En nooit eigenlijk een man gehad of een partner. Altijd samen met haar zus. En toch gelukkig. Ja, toch wel, neem ik aan. Ja. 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 Nou ja, voor zover jij dat hebt kunnen ervaren natuurlijk. Ja. Ja. Ja, ik heb ook een stukje geschreven en aan het einde van mijn boek. Ja. En het is ook een stukje observatie wat ik daar heb gezien en ook heb gevoeld. En ik zou het graag willen voorlezen. Een oud herenhuis met 9 grote ruimtes wordt bewoond door Frida, 93 jaar. Het interieur is een schatkist aan verhalen. Vanaf het eerste moment bij binnenkomst is er ontzettend veel te zien. Overvol, maar wel georganiseerd.
Met een tikkende klok op de achtergrond wordt er een kopje koffie gedronken, met daarbij een heerlijk koekje. En bij het observeren van Frida haar interieur was de hoge temperatuur gelijk te voelen. Een nostalgische geur komt je tegemoet, zittend op de authentieke groene bank. Frida heeft wel 10 groene zetels met rijkelijk bewerkt hout. Een zetel wordt zichtbaar gebruikt en die staat pal voor de tv. Op het tafeltje staat een schaaltje met snoepgoed en 1 stuk fruit. Een massief dressoir met een rode loper, waar 2 foto's staan van haar oudere zus en haar ouders. Tussen 2 foto's ligt een ketting met een hartje. Een zwaar gordijn bedekt de toegang tot de trapgat. Boven valt het zonlicht door en met bloemetjes bedrukte gordijn. Een wasbak met daarop ingeblikte verzorgingsproducten. En zilveren kammetjes liggen voor de spiegel van de kaptafel. Het geheel geeft een uiting aan een sfeer van een lang leven. Mooi gelezen, dankjewel. Ja. Brit, we hebben net gezien dat in zo'n interieur de tijd stil is blijven staan. Maar dat is als het om het buiten en de cultuur in West-Zeeuws-Vlaanderen gaat niet het geval. En dat schijnt met name te zijn, heb ik me door jou laten vertellen, door het toerisme. Nou, niet per se door toerisme, maar toerisme is wel een aanleiding waardoor onze streek verandert. De pure eenvoud, de basis, de nuchterheid, ja, dat verdwijnt toch wel. De uitstraling langs de kust verandert voornamelijk naar luxe. Je ziet echt grote vakantieparken gebouwd worden en ook mooie campings. En daarnaast heb je natuurlijk ook wel nog de boerencampings. Dat de boeren daar ook wel profijt van hebben dat het aan de kust zo gebouwd wordt. Ik zie het ook niet per se als iets negatiefs. Dat totaal niet. Maar het is wel uiteindelijk de aanleiding van de serie waardoor ik het ben gaan maken. Ja, we zien hier een vervallen schuur volgens mij. Klopt. Dit is ook waarom is dat zo mooi? Ja. Dit is eigenlijk ook een soort schuur. Ja, dat is een schuurtje die eigenlijk al mijn hele leven daar heeft gestaan. Ondertussen is het al vervallen. Het geeft ook een beetje, het is ook symbolisch, het vergaan van de tijd. Ja, en dit huis is op dit moment ook, dat is helemaal weg. Ja. En ik ben heel blij dat ik het vast heb gelegd. Het is ook een stukje herinnering. Je kan de foto niet meer maken. Nee, dat klopt. Die kan niet meer gemaakt worden, nee. En dat is ook hetgene wat ik natuurlijk wil vastleggen. Iets wat we in de toekomst, wat verdwijnen gaat. Ja. Ja. En mijn onderwerp voor deze serie is ook vooral dat ik kijk naar West-Vlaanderen of het al nostalgisch is. Eigenlijk, het is er nog wel, maar iets wat ik in de toekomst ga missen. Dus het voelt ook een... En hoe komt dat jij het gaat missen of heeft iedereen dat? Nou, ik wil natuurlijk ook dat een ander dat zo voelt. De serie is wel heel erg gebaseerd op mijn gevoel. Dus het is hoe ik er naar kijk. Dat wel. Maar ik hoop ook bij de kijker dat het ook een stukje herkenning of erkenning... Ja, dat ik dat ook oproep bij de kijker. Ja. Ja. En het voelt ook als ook als een stukje als verantwoordelijkheid om West-Vlaanderen in eer te houden. Dus door het vast te leggen voor later. Ja. Een meneer. Ja, deze meneer aan tafel. Ik ben benaderd door zijn kleinzoon. Die heeft gereageerd op een Facebookbericht die ik had geplaatst. En dat Facebookbericht was onder andere een oproep voor mensen uit mijn omgeving... die iemand ook authentiek of een beetje nostalgisch sferen oproepen. Zijn kleinzoon heeft mij dus benaderd om daar te fotograferen. Deze man kende ik niet en zijn vrouw uiteindelijk ook niet. En ik mocht daar komen fotograferen. Dat heb ik eerst door middel gedaan van een bakje koffie natuurlijk elkaar echt leren kennen. En natuurlijk ook vertellen wat ik precies met de foto wil doen. En waar woont deze meneer dan met zijn vrouw, toch? Ja, nou, deze meneer is intussen al overleden. Ja. En zijn vrouw woont ook niet meer in het huis. Helaas. En dat maakt het ook al speciaal. Ja. Ik weet ook nog toen ik de foto's af ging geven bij deze man...
ja, toen kwam hij met een soort envelopje. En ik dacht eigenlijk dat hij eerst geld aan mij ging geven voor de foto's die ik had gemaakt. Maar toen kwam hij eigenlijk met een heel mooi gedicht terug. Wat eigenlijk nog, er miste eigenlijk nog iets in mijn serie. Een klein stukje, een puzzelstukje. Een soort tekst die het liefde en de waardering voor het landschap omschrijft. Ja. En hij kwam met dat enorm mooie gedicht af. Nou, deze. Ik ga er een klein stukje van voorlezen. Graag. Ik ben heel ABN opgegroeid. ABN, maar ik ga het wel proberen, want het is echt op z'n Zeeuws. Nergens blief het je zo trekken. Nergens voel je je zo thuis. Altijd ei je nog het verlangen naar dat oude Kazantse us. Waar je ook woont, het zij hier of elders, altijd voel je nog de band die je bindt en nooit niet loslaat aan je landje van Kazant. Prachtig. Ja. Applaus. Ja, dit was echt precies wat ik nog nodig had voor mijn werk. Een stukje, wat ik net zei, liefde en waardering. Precies dat gevoel waar je naar terug wilde en waarnaar je bent terug gegaan. Klopt, ja. Ja, en het was heel bijzonder, ook een heel bijzonder moment. Ik was zelfs een beetje emotioneel. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, omdat het gewoon, het plaatste gewoon, ja. Dus ja. Ja, en uiteindelijk is het ook, Nergens is ook de titel geworden van mijn serie. Ja. Ook omdat het een beetje, het laat ook een beetje open voor de kijker. Het is gewoon ook een mooie titel. Ja. Ja. Uien. Ja, Jun. Jun. Ja, deze is genomen in de schuur van de mevrouw die eerder op de foto staat met de klompen aan en als de mais aan het voor de kip aan het doen is. Zij woonde ook echt, of je terug in de tijd gaat, weet je, roze tapijt, blauwe gordijnen, noem maar op. Het was echt ook zoals eigenlijk bij het seriewerk Weerspiegeling. Ja, je gaat gewoon echt terug in de tijd. Ja. Het is ook iets heel moois om vast te leggen. En het interieur is ook natuurlijk een stille verstilling, maar ook een stille getuige, dus van de verandering. Ja. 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 Dit zien we veel in het landschap van Zeeuws-Vlaanderen, denk ik. Ja. Partijtjes bomen, bosjes, bossages, ik weet niet hoe het heet, maar ik vind het prachtig. Ja, het is eigenlijk een abstract beeld en het weergeeft ook een beetje het robuuste van ons landschap. Waarom is het een abstract beeld? Het zijn toch echte bomen? Ja. Of niet? Nou ja, het wil ook een beetje het robuuste van het landschap vastleggen. Omdat er geen bladeren aan zitten, krijg je die prachtige lijnen. Ja, en eigenlijk dienen de zwart-wit foto's die je nu ziet. En op een tentoonstelling, want eigenlijk zijn er natuurlijk veel meer beelden samen die een verhaal vertellen. Ja. Dienen eigenlijk als achtergrond van de portretten en de stillevens. Ja. En ook wel andere bepaalde landschappen. Ja. Oh, dat is die mevrouw van de Junen. Ja. Ja, ik vind haar ook echt typisch, ook echt authentiek. Ja. Ja. Echt opgegroeid en levend, wonend en bestaand in West-Zeeuws-Vlaanderen. Ja, en ook weer heel bijzonder, want deze mevrouw wilde eerst totaal niet, wilde eigenlijk niet meewerken, wilde ook niet op het portret. Nee, dat was echt... ik mocht foto's maken van haar mooie boerderij, want ze woont echt op een ontzettend mooie boerderij nog. Ja. Ze maakte me ook echt duidelijk dat ik geen vragen mocht stellen over hoe zij vroeger leefde. Maar uiteindelijk, ik weet niet, het contact is heel mooi gegaan. En uiteindelijk bloeide het toch wel een beetje open. Ik mocht ook bij haar naar binnen om foto's te maken van het interieur. Wat ook eerst echt niet mocht. Ze leerde me kennen, ik leerde haar kennen. En daardoor werd het contact heel goed. Tot op de dag van vandaag eigenlijk. Ja. Nog steeds. Ja. Ja. Blijft een bijzonder contact. Ja. We kijken naar de kust, denk ik, de dijk. Ja, dit is een hoofdplaat. Je hebt daarnaast echt nog een heel mooi strandje
Met daarnaast dus de schorren, wat je daar ziet eigenlijk. Ja. En het Want strandje. wat is een schor of de schorren? Ja, schorren, dat is eigenlijk, wij mogen daar eigenlijk niet op komen. Dat is iets natuur wat daar groeit. Nou ja, Daar mag je niet op grassen. lopen. Nee, dat is, daar groeit bijvoorbeeld ook zeker al. Dan mag je ook niet. En niet, volgens mij met vergunning mag het wel, maar wij mogen als mensen, gewoon als burgers, allemaal zeggen, daar niet overheen lopen. Nee, en we mogen geen zeekraal meenemen. Nee. Maar ja, dit is wel Hoofdplaat is wel een strandje wat voor mij echt nog een beetje ook nostalgie, maar ook authentiek. Straalt echt nog die pure eenvoud uit. Gewoon niet volgebouwd. Het is gewoon alleen Geen het katzand. strand. Nee, geen katzand. Nee, absoluut niet. En ging je dan op de fiets naar het strand? Naar Hoofdplaat hier zo? Ja? Nee, mijn oma die woont in Hoofdplaat. En dan gingen wij wel een keer met de kleinkinderen, of mijn neefjes en nichtjes natuurlijk, gingen wij dan naar het strand en dan zaten we daar lekker met z'n allen. Ja. En vroeger ook, met de hond gingen wij daar vaak naartoe. Ja, het is ook een hele mooie herinnering daar voor mij. En, het straalt heel veel rust uit. En iets wat belangrijk is in mijn werk. De pure eenvoud, de rust, de basis. Ja, ja. Dat is wel prettig. Ja, zeker. Ja. En wat zien we hier? Ja, dit is dit is ook bij deze mevrouw thuis. Voor mij is het eigenlijk inderdaad stille getuigen. Dus een stil leven. Stille getuigen van verandering ook. En, heeft het ook iets met respect te maken? Dat jij veel respect hebt voor mensen? Ja, dat denk ik wel. Ze zei ook al een keer tegen mij dat ik een oude ziel heb. Ja, dat is weer wat anders, denk ik. Hè? Kun je dat uitleggen? Ik ben zelf ook... ik zou het liefst zelf ook alle rommelmarkten, al die mooie spullen waar je bij deze mensen ziet staan, zou ik het liefst ook thuis willen hebben. Ja. Daar maak ik alleen mijn partner niet zo blij mee. Dat vind ik gewoon heel mooi. Maar heb je dan wel wat oude spullen verzameld, dat je die in een hoek kan houden? Zeker. Het niet het hele huis ermee ja, zeker. Nee, vol staat. Ik heb wel hele mooie spulletjes. Ja, toch wel? Ja, ik heb ook nog wel een keer een hele mooie schaal gehad voor mijn oma. Echt authentiek ook. Daar was ik natuurlijk heel blij mee. Ja. Dan grijpt de gelegenheid om nog iets te zeggen waar ik niet naar gevraagd heb per ongeluk. Nou ja, dit is natuurlijk eigenlijk mijn afstudeerproject. Ja. En dit is eigenlijk een project waar ik nog veel langer aan wil werken. Wat ik nu ook weer terug oppak. En ja, naar aanleiding van het interview heb ik ook weer echt een motivatie om het weer op te pakken. En wat ga je ermee doen? Uiteindelijk weer vooraf, eigenlijk alles opnieuw wat ik hiermee heb gedaan. Dus weer een Facebookbericht plaatsen, mensen oproep doen. Eventueel of ze mensen kennen. Meer mensen benaderen en fotograferen wat je wil laten zien. Ja, zeker. En ook wat te maken heeft natuurlijk met wat we in de toekomst sporadisch of niet meer zullen zien. Dat ik wil vastleggen. En waarom meer? Want je hebt nogal wat. Ja. Je hebt van het laatste project heb je nog geen boek uitgegeven. Klopt. Dat zou ik het liefst ook willen. Ja. Maar daar wil ik wel meer beelden van hebben. Ja. Ja, wat uitgebreider. Ja. Nou, daar wil ik je dan heel veel succes mee wensen. Hartstikke bedankt voor wat je ons verteld hebt, maar ook wat je ons hebt laten zien. Ja. Want je maakt prachtige foto's, vind ik. Ik ga de kijker bedanken met jou samen. Als het goed is, hoop ik dat u genoten heeft van dit gesprek. De volgende week zit hier een collega met een andere gast en ik hoop dat u dan weer kijkt. Bedankt. Dank je wel.